E em outro informe, o Primeiro-Ministro Mike Iman na topa com o Ministro Plasterk na Holanda e essa aqui na primeira reunião depois de impasse sério que apresentar entre Oranjestad e Den Haag na última semana. Dicho confrontação a desembocar de huelga de hambre door de nosso próprio primeiro-ministro. Na Holanda, a reunião abai bom, por lo menos se prensa holandês está informa. Nanta bisa que o tono de guerra de parte do primeiro-mandatário de Aruba a cambio de tono normal back e que está chegando a um acordo novo do reino holandês. O ministro de Holanda também estava muito mais tranquilo em sua declaração depois da reunião. Hoe was het gesprek gisteren met premier Eeman? Ik heb gisteren een uurtje met hem zitten praten en het was goed om elkaar te spreken. Ja. Nou, dat lijkt me een understatement dat het goed om elkaar te spreken was, toch? Nee, dat is het geval. Dus overigens, we hebben ze af en toe verschillen van opvatting over of de begroting er wel helemaal goed is of niet. Maar we hebben altijd goed contact. Altijd goed contact, ook toen met de hongerstaking en dat u een beetje zei van dat het een iets wat kinderachtige actie was. Die woorden heb ik toen ook niet gebruikt. Nee, ik heb volgens mij alleen maar gezegd dat ik die situatie onwenselijk vond, maar verder ook altijd in het midden gelaten. Gisteren ook nog eens herhaald, dus het is vraag niet aan mij om daar een oordeel over te geven. Is het nou helemaal opgelost? Nou, het onderzoek van de onderzoekscommissie van die onderzoekers loopt en dat zal, ik geloof, begin september tot een resultaat leiden. En dan heeft de regering van Aruba 3 weken volgens het koninklijk besluit om erop te reageren. Dus we gaan dat gewoon afwachten. Ja, de kou die een maand of 2 geleden bestond, die is nu wel uit de lucht dus. Nou, er is natuurlijk nog geen begroting, die is goedgekeurd voor volgend jaar. Dus we moeten inhoudelijk nog wel het een en ander doen. Het is wel belangrijk, de staatsschuld van Aruba is onder de regering nu verdubbeld. En het is dus echt wel belangrijk dat er nu een stevig, geloofwaardig pad komt om dat weer terug te brengen naar verhoudingen die ook voor de toekomst duurzaam zijn. O Primeiro-Ministro Mike Eman assegura que vociferará sua opinião já luna referente à reunião aqui, devido que estava em diferentes outras reuniões durante o dia.